ben onder water gegaan in een water langs de woonwijk. En ja, je zou vaak denken van, oh, je kan allemaal niks zien. Nou, ik ga het lijntje zien. Er is van alles te zien onder water. Echt fantastisch leuk. Enorm veel bittervons. Veel zwanenmossel, of in ieder geval hele grote mossels. En baasjes, kleine baasjes. En ik ben me 2 keer rot geschrokken van 2 kapers die bijna in mijn nek lagen. Ja, vast nog veel meer te zien. Dus af en toe is het best wel troebel vanwege de klei. Nou, ik zou zeggen, kijk even met me mee en enjoy. Alright.